en een vrouw. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuur weer op de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal. Prins Zingen, een cowboy. Met veel kuut wie werken en een van. Nee jongens, focus. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Net zo. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me kwam. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuren op de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal. Het is carnaval. Nog even. Ik moet nog op oefenen, een brandje. Maar dat is wel. Ik ben mijn ganse leven boer geweest. En mensen, dat zult niet altijd mij. Ik werd in de tijd nog vroeger met mijn werk, mijn werkjes en mijn boerderij. En op de folie vonden is goed als ze vogels. En ik reed boer, dus toen wist ik mond ik wat aan dood. En sinds de tijd zal ik stevig in mijn schoon. Want ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel kuut wie werken en een van. En ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuren op de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal. Dit is carnaval. Heb je er wel eens 11 jaar moest gaan? Ik ben al op 11 jaar. Nou zit ik de ganse dag op mijn bed en lief mijn kuus zo doen bij. Mijn rugopblazen die ziet van en ik pak niet meer op en ik buiten is het met fijn. En op de folie die vonden het voor best als ze mogen. En ik reed yes, sinds de tijd is het lukken op die vrouw. En die weg, joh, er is nog een gewoon. Dus ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel kuut wie werken zelf van. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuren op de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal. Het is carnaval. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel kuut wie werken en een val. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuur
en een vrouw. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuur weer op de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal prins carnaval. Niet altijd mij. Ik werd in de tijd nog op veel gepest. Met mijn werkjes en mijn boerderij. En op de folie vonden dat niet stoer als ze vroegen. Wat voor werk is dit? En ik reed voor, dus toen wist ik, hey mot, ik wat aan doen. En sinds de tijd stond ik stevig in mijn schoen. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel kuut wie werkjes en een farm. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuur weer uit de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal prins carnaval. Nou zit ik de ganse dag op mijn peer en drijf mijn kuur zo door mijn heen. Op in de kop en de cowboy hoort is in niet fijn. En ook de vrouwen die vonden dat wel best als ze vroegen. Jij ze maar niet mee? En ik reed yes, sinds de tijd is ze drukker op mijn farm. En mijn bed, ja dat is nou de go-on. Dus ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel kuut wie werkers en een farm. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuur weer uit de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal prins carnaval. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel kuut wie werkjes en een farm. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuur weer uit de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal prins carnaval. Springen mijn kuur weer uit de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal prins carnaval. Je kent ze ongetwijfeld al, het illustre vastelovensduo, de gezichten kent je, de namen kent je, Erik en Oscar. Een aarzelend applaus, maar ze klapten wel netjes. Het punt is natuurlijk dat je gaat geen illuster. Je ziet geen illuster duo, lot stond een illuster vastelovensduo. Je werkt allebei bij L1 als programmamaker en je ziet hier een 30 neven het LVK eigenlijk nog een hele hoop te beleven veld morgen op L1 televisie. Het wel met het LVK te maken en dat hebben we nog te danken. Wat heb je gemaakt, Oscar? Nou ja, vroeger was het zo dat de leedjes aan elkaar gekald werden. De presentatie moest het gaat vlotter. En is er bedacht om daar filmpjes tussendoor te zetten.
En we zijn de afgelopen 2 weken bezig geweest met het opnemen van die filmpjes en het monteren van die filmpjes. En, Want de hersfilmpjes en de hersfilmpjes. Maar dit zien toch echt filmpjes? Ja, precies. Alle flauwe humor die ze maar kan bedenken, hebben we gestopt in 30 seconden. En dat 19 keer. Ja, en het was enorm lachen. Ik zoek special effects, ik zoek 3D-effecten. Ja, het wordt ieder jaar gekker, vooral alles uit de kas. Van roodjes, dynamiet tot Rookbommen. noem maar Ketchup. op. Hoe dat leger al ja, het wordt ieder jaar gekker. Laten we eerst even gaan kijken. We gaan niet verder, we gaan kijken van wie je ze gemaakt hebt Stukje eigenlijk. making-of. Precies. Ja, making of de LVK-filmpjes. Iets vliegen. Zit die vrouw normaal? Als ik het op dan. Jarenlang bij de Frankrijk gegaan. One taker. Zeg, hij is toch een beetje koud gehad tijdens de opnames? Ijskoud gehad. Ja, lekker hè? Ik heb gelukkig een paar handjes kunnen leren. Maar wel leuk. Maar er zit dan een wagen achter, maar ik wat langzaam. Alleen, koppie! Ja. Lijkt een beetje over die handjes van elkaar. Zo ja. Programmamakers Erik en Oscar. De filmpjes zien al te zien op het YouTube-kanaal van L1. Dus zoek even op LVK Ja, precies. 2013. Kent ze al zien wie leuk ze allemaal zien geworden. Zoek nog spik en span op skis? Nee, dat waren de brugjes. De brugjes, Oh, de brugjes. ja. Ja, Spring en Span, die waren met Zwarte Pieten in het bos. Op het Pieterpad. Op het Pieterpad. En de brugjes die stonden op de skis inderdaad. Want het politiebureau van Zwamen had een soort van skischans. Ja, die hebben zo'n er bovenop. Dus, en ze zingen voor een groen dook zoals ze zocht. Dus ja, laat het filmpje is het net verrassen. alsof het... Vredig. Ik snap Precies, het die gewoon dan over dat dak. Maar nu zoek ik ook mensen moesten ook pupjes loten en zo. Ik ken me Dat was first... fantastisch, ja. Ja, voor Wij opbouw. hadden een rookbom en die geleerden waren een beetje laat, want wij hadden het verkeerde adres gecommuniceerd. In ieder geval bla bla. Dus we moesten opscheiden. En we hadden die rookbom en ik zeg tegen de geleerden, nou we hebben een idee, ik moet het een beetje verpakken, weet je wel, want anders kun je het zo. Ja, precies. Maar ja, wij hadden niet zoveel tijd. Ik zeg, kom gelijk to the point. Ik zeg, je lukt een enorme scheet en gans wallen bevalt hem. Ja, zei ze van, dat filmpje van vorig jaar, dat was ook erg leuk. Kunt je dat niet volgen? Maar dat is fantastisch geworden met die Nee, maar ik rookbom. heb dat first aan het tijd, maar hij zag het net al. Het wordt steeds professioneler. LVK-winnaars, die hebben er gewoon een soort van half jaar inkomen aan, was ze er nog aan optreden nog kind verdienen. Het cultiveren van een imago van artiesten, dat wordt gewoon belangrijk. Ik kan me first aan dat artiesten niet alles doen wat je... Ja, dat Ze doen past alles. niet bij ons. Jawel, Ja. jawel. Toch? We Ze kregen doen ze alles. allemaal zo gek om... Precies. Zo Daar hoor je allemaal weer totaal niet volgend mee jaar- bezig. Volgend jaar wordt het nog gek. Ik wil nog zo'n serie filmpjes zien. Eén keer gaan kijken. Was je bang? Die denk is het wel heel leuk hè? Ik heb hem altijd goed. Dit is de special effects afdeling. Ketchup! Dagelijkse boodschap. Ik weet het, het is een zwaar moogzwaar wat zei je. Niet trekken. Oh, dankjewel. We gaan een teken opnemen dat Bram, zeg maar, de herrijzing is van Bram. En dat doen we met water. En dat doet eigenlijk door zichzelf gezegd. Nog maar 2 dagen, dan ben ik van de gaan. Zou die tweede wel koud hebben nou? Zullen we nog even laten wachten? Christel, kreeg ze er voor gedachten bij dan? En stel dat L1 erin slaagt, ondanks die 19 kunststukjes, ook volgend jaar nog te behouden en niet te laten werken, dan zullen ze allemaal net nog een stapje weer. Nou, als dat ligt. Ja, want iedere keer een uitdaging bij, dus vond je wel weer een trap hoger. Er was nemens en hoe gezegd, dat doen we niet. Nee, moet je teleurstellen. Nee. Volgend jaar gaan we de grens opzoeken. Ja, we hebben met iedereen enorm gelachen. Ondanks dat het ontzettend koud was. Ja. Min 12. Ja, gevoelstemperatuur min En 21. Bram en Ruud. En Bram loog in de sneeuw en kreeg water over zijn gezicht. Oh, lekker. En toen het short erop stond. Oké, morgen kijken live, uitzending, LVK op L1 televisie, internet, radio. Ik heb gezien wat er van geboren is. Weliswaar alleen op televisie, maar goed. En YouTube-kanaal, daar stonden alle filmpjes al op. LVK 2013. Dankjewel, Erik en Oscar. Kom mee dansen.
En camera loopt. 3, 2, 1. Prachtig, stond echt op. Het is -3. Dit is een glijbaan. Kijk, wat is zo de bedoeling? Kijk, hier staat code oranje weg. Ready? Trap van ons. Dit is een rookbom voor het leger. Smoke grenade. En de 2 gelinden die laten daar in een enorme scheef. Zie je dat de lucht? Dat ben ik blij met dus. Oh ja. Roland kregen we even les in wie rieg in een tractor, want dat heb je nog nooit gedaan. Ja, heel vreugde. Iets vieren. Zit die vrouw normaal als ik de tent op dan? Jarenlang mee naar Frankrijk gegaan. Pnik! One taker. Zeg, hij is toch een beetje koud gehad tijdens de opnames? Ijskoud gehad. Ja, lekker hè? Ik heb gelukkig een paar handschoenen kunnen leren. Ready? Maar wel leuk, wel leuk. Maar er zat er dan een wagen achter en dan reed hij wat langzaam. Alleen, toppie! Ja. Lekker een beetje voor die handjes van elkaar. Zo ja. Even Erik maken. Kom maar. Kom maar. Oh, wat chic. Ik zeg, heb ze de georders hebben, joh? Zit de piste door van. Het is een Limburgse vlaai in het bakken. Maar of dat goed komt met die man hier, dat even twijfel ik. Oh, het stinkt. Je chipmunk cream. Dit zo houden. Toch lekker? Dat doe ik zo. Ik heb zo'n pak aan onder de jas. Drie! Er komt dadelijk kerstjes op de vlaai. Maar dat is geen echte kerstjes. Deze potjes pakken. Of een bedwerk. Ik wil een roer maken, want het is voor 2 zwarte pieten. Dat is leuk in Elvika. Die gewoon spik en span daar gedaan. Maar het is 1 januari. Ja, we zijn een beetje vroeg, joh. Dat is fantastisch. Kijk, wie zit er vangen? Was ze bang? Die denkt is het wel geluk hè? Ik heb altijd groot. Dit is de special effects afdeling. Ketchup! De dagelijkse boodschappen. Ik weet het, het zijn zwaar moogzwaren voor zij. Let op! Niet schrikken. Oh, flats maar op. We gaan een teken opnemen dat Bram, zeg maar, de herreizenis van Bram. En dat doen we met water. En dan wordt hij eigenlijk door zichzelf gezegend. Nog maar 2 dagen heb ik van de gaas. Zou die tweede wel koud hebben dan? Zullen we er nog even laten wachten? Christel, krijg je er voor gedachten wie dan? En zeg even wat de setting is. Niet koud, water. Min 12 gevoelstemperatuur letterlijk. En er zit een beetje lauw water in. Maar ik wil nog heel even wachten tot wat kouder is. Speciale effect. Standje cabrio.
Nog een keer totaal. Het is zo'n dossier. Maar we nog een keer omleeg lopen. Wat de regisseur wil zich toch makkelijk vanaf maken. Dat is niet zo chic maar aan. We doen het nou niet opnieuw. Worstenshop natje, dat vind ik wel net van dich. Weg? Ja, net zo rap. Dit is de special effects afdeling. Alleen is hobby, maar exclusieve diensten. Jan, kan je nog een broodje opeten aan? Ja, precies. Oh, smakelijk hè. Dankjewel hè. Sommige dingen dus met greenscreen en sommige dingen dus gewoon ouderwets. Beste zoals ze godverdomme. 1, 2, 3. Oscar is cameraman en stuntman in één. Normaal. Is gelukkig niet zo koud hè. En zwaai maar van, ik kom niet redden, ik kom niet redden. Dit is ook te lekker goed. Gewoon lekker lopen. Wordt lekker? Dat is proeven. Niet echt veel vertrouwen in. Oh, dit stuk is Als ik net alleen die de veel blieft, dan vind ik het goed. Ken vertrouwen. Hij zit dat hier. Dat is niet moeilijk. Natuurlijk zijn er een broodje schoon. Ook toe. Sorry! Oh, help, zit vast. Hé, wat zit je aan doen? Wie? Zit je nu de vis met de water laten? Ja, of niet? Even wachten, stop! Wat zit gekker hier met dat wijn over? We gaan een zak meel op laten scheuren. Doe er nog even strop. Nou, ik ben er, het is weer. Kom maar terug! Ik heb nog nooit in zo'n ding gezeten. Het is fucking freezing. Hij wil er terug in zijn eigen lichaam. Als ze nog kort werkt. Nee. Hij heeft nog seks gehad vanmorgen, is me opgewekt. Dat wist ik nog wel, Blend. Dat gaat geen met 2 mannen aan het touw trekken. Wie de roeien, dat is toch de klus of niet dan? Ja, stijg maar op. Blijf maar opstijgen. Blijf maar opstijgen. Dit is nou de griepafdeling van L1. Sorry, Mark. Weet je wel, jongens. Doe zo niet, bedankt, tot ziens. Hij maakt hem aanvuren. Dit is dus de scène waar duo XL werd bevrijd uit de glijbaan. Eens wel. Duo XL. Dit is niet de lijnzanger of wel? Ja. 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 Oh.
Alle drie passen, maar die beginnen gewoon op wat passen. Vind je nou leuk om mee te doen aan het LVK? Oh, geweldig. Ziek, ja. I know. Shit, je Ja, klasse. Dat moet je even alles wat aan hebben. Even afschminken, mannen. Het is 400 kilometer, doe idioot. Dat is een beetje boven de kop en een beetje vanaf hier zo. Maar zo. Ja? Een tractor duidt het weer, dus we kunnen weer verder. in de landscape of wat? Nee, nee. Je hebt de kritisch, hè? Ja. Je hebt de kritisch. Ik denk je een beetje met. Hou eens op de kop, man. Het is koud. Oké. Zeg er eens wat van. Loopt ze? Ja. Oké. Ja, laat oké. Wie het spik, zitten zich her met scherp. Dat hij je ook boer Jan en zijn kooiboys vlot in de gaten. Hopelijk het LVK voor hun wel een happy end. Hier zijn Oetvelde, boer Jan en zijn kooiboys. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel kuut, wie werkers en een vrouw. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuur weer op de band. Weer mijn werkersadjudant en ben ik van de ganse stal. Prins Carnaval. Ik ben mijn ganse leven boer geweest. En wensen, dat is ook niet altijd mijn. Ik werd in de tijd nog op veel gepest. Met mijn werk, mijn werkjes en mijn boerderij. En op de folie vonden dat niet stoer als ze vroegen. Wat voor werk is dit? En ik reed voor, dus toen wist ik, hé mond, ik wat aan doen. En sinds de tijd stond ik stevig in mijn schoen. Want ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel kuut, wie werkers en een farm. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die hulp me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste lovenstier springen mijn kuur weer uit de band. Weer mijn werkersadjudant en ben ik van de ganse stal. Prins Carnaval. Nou zit ik de ganse dag op mijn peer en brief mijn kuur zo doen bijeen. Mijn reportage die zien van en leef op in de kop en de kooiboy hoort is ik niet fijn. En op de vrouw die vonden dat was best als ze vroegen. Kees er met me mee? En ik reed yes, sinds de dief is het drukker op mijn farm. En mijn bed, joh, dat is nog
en een van. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die helpt me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste loverstier springen mijn kuwen uit de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal prins carnaval. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Met veel goed wie werkers en een vrouw. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Mijn vrouw, dat is mijn wife, die helpt me gewoon. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Maar met de vaste loverstiet springen mijn kuwen uit de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal prins carnaval. Springen mijn kuwen uit de band. Weer mijn werkensadjudant en ben ik van de ganse stal prins carnaval. Notaris, gaat het nog allemaal goed? Allemaal volgens de regels? Oké. Laten we het niet te spannend maken, Joep. 11 punten. 11 punten die gaan naar Ik ben geen boer uit Velde. De mannen uit Velde die kregen 11 punten van het publiek. Ik zie volgens mij het heel spannend. Dan geef ook maar die 16 punten. Ben ik heel benieuwd hoe die gaan vallen. Er zijn nog een aantal plekken. Het Verlangen kent nog. Ik ben Vasteloven kent nog. En Lijf Limburg Lijf kent nog. Joep Verburg spreekt de verlossende woorden en maakt bekend we met LVK 2013 het gewonnen. 16 punten. Gewoon nou en dat geeft de doorslag voor Lijf Limburg Lijf. Lijf Limburg Lijf wint het LVK 2013 met 78 punten. Vastelovend zonder een warme rood-geel-groene sjaal is geen vastelovend. Voor een chique sjaal klopt ze aan bij Mirjam Tegels, wereldkampioen speedknitting. Ja, vlot breien, zo gezag. Hier is Oetblierik Roy van de Broek. Wim en Lou zijn echte hengige harries. Voor een degelijke verboeing draaien ze hun hand niet om. Maar de ruïne van Kasteel Ouborg is toch net get te hoog gegrepen. Hier zijn ze Oetstein, Wim en Lou. De men in pack zijn vandaag even de man met zak. En om ganz eerlijk te zijn, ook een overal misstuit hun niet. Merk je goed, want van werken met meel werden die van Rooi behuurlijk melig. Hier zijn ze, Oetstramprooi, zonder zak, de man in pack. Bij het spik schieten ze geer met scherp. Dat had je ook boer Jan en zijn cowboys vlot in de gaten. Hopelijk heeft het LVK voor hun wel een happy end. Hier zijn Oetvelde, boer Jan en zijn cowboys. Op die lijvenmakers van Hondervel uithalen zitten ze in Zwamen niet te wachten. Maar als dorpsheilige Nepelmuk zich ermee bemoeit, is iedereen een en al oer. Oeren toe, want hier is Oethalen Hondervel.
In de volksmond wordt de daak van het oud politiebureau in Zwamen ook wel de skichans genoemd. En dat moesten die van Kapel natuurlijk even uitproberen. Hier zien ze, Oetpanningen, de Brugkes. Het bakhoes in Wielder is in gans Limburg bekend. Veesevlaai op ambachtelijke wies gebakken. Nog even de finishing touch, met oog voor detail. Uit het riek van de Marotte, zittert is hier Cyril Niel. Er was eens in een land hier ver vandaan een prins. En een prinses. En ze leefden nog lang en gelukkig. Hoe het wiert, Ronald en Karin. Als die van Horst de kolder in de kop hebben, dan zijn het just klein kenner. Maar als ze zich wilt versterken in de Zwaamvallei, dan moet ze zich aanpassen. Horst, Thijssen en Co. Echte snelheidsduvels die komen goed neer. Voor de geur van brandend rubber moesten we de indoorkarting zien. Wacht. Indoorkarting zag ik. Oetner is hier om in te liesten. Voor een knallend optreden moest ze eerst in een goede boom liggen. Maurice en Roger weten er alles van. Jazeker, het zwaamt in Zwamen. Uit Hulsberg zijn hier, de geleerden. Als Björn en Mieke in Zwamen zijn, dan moet ze uitkijken. Ze hebben naast voor een uitgebreid assortiment. Maar Rick Woods, in Zwamen beter bekend als Riks van de Six, weet je wel weg met. Oet van Rooij, Björn en Mieke. Tussen Sittard en Venlo is een richtige vastelovensromance opgebleut. Christel en Paul Jean hebben zich allebei in de klei verloren. Voor een Bertha Paulussen trofee draaien ze hun hand niet om. Hier zien ze, Verzitterd, Christel en Paul Jean. Een van de meest flitsende duo's uit de Limburgse vasteloverswereld is natuurlijk Paul en Leo. Maar als ze geen centen hebben voor flitsende PR-foto's, dan moet ze creatief zijn. Hier zien ze, uit Heilen, Paul en Leo.
In Venrooy hoor je zowel van een frisse duik. En voor een frisse duik moest ze natuurlijk in zwembad de Bosberg zien. Uit Venrooy zijn hier de stappers. Het Pieterpad loopt door gans Nederland, dus ook door Zwamen. Maar Pieterpad en Pieterpad is een wereld van verschil. Die goed, want first het wets bussen de zak. Wat is dat hier? Uit Zusteren, spik en span. Jarenlang trekken ze door het Limburgs land. Gezworen kamerui, dat zien ze. Dit jaar stoppen ze als duo, maar hier zijn ze nog één keer op het LVK. Uit Venlo, Bram en Ruud. Asselt heeft een cultuurhistorisch museum. En dat ligt vol met schatten en kostbaarheden. Dat drukt een hoop onguur volk aan. Maar als ze de prins aan zijn scepter komt ze van een kooie kermis toes. Hier is de bende van Cartouche. Bij het Meulenhoes aan de Zwalm leert het zich goed vissen. Maar niet iedere visser heeft ook een naast voor de zalm. Niet om grappig te zijn, maar we hebben dus zo'n pas. Uit Moffert, duo.